In Nijbeets wie dat ook het geval. Maar daar hebben ze zo'n een peer hier weer een buurtsuper. En daar wordt goed gebruik van maken. Ik kom hier vaak, jazeker. Elke dag? Niet elke dag, mijn werk verlangt ook andere dingen. Maar mijn vrouw komt hier en de kinderen komen hier zeker ook. En ik mag wel zeggen, ik denk dat iedereen uit Nijbeets hier wel komt. Nevens-eigenaar Sjoerd Venema is dat ook de basis van een goed draaiende dwarpswinkel. De kracht van het dorp denk ik vooral. En dan heb je altijd wel een vaste kern die altijd hun boodschap meer doen. En je haalt helaas altijd nog mensen die net hun boodschap doen. Maar ja, dat show je nou plak. Het zit in de meesten. Die zijn van niet in oor reizen in oren. Zei van ik vind het mooi dat het echt bij is. Dat de gezelligheid in de dorp komt. Dat leefbaarheid er is. Dat het toch wel belangrijk is voor een dorp. Verderop in de gemeente had Wienjewoord op dit stuit geen dwarpswinkel die het iepen is. Denk je dat het je wat rendabel wezen kan in Wienjewoord? Ja, er is onderzoek naar gedaan. We hebben zelf als werkgroep een enquête georganiseerd samen met het Plaatselijk Belang en de ondernemersvereniging. De respons was heel groot. 62% zegt, we missen heel erg de winkel. We willen graag een winkel terug. Dat is veel. Wienjewoord, daar is de situatie wat oors. Hoe komt het er? Ja, dat hangt ook van de ondernemer die nu opstaat af. Maar wij hopen natuurlijk van ganse harte als gemeente dat daar ook weer een winkel komt. Want Wijenwoude is niet een ander dorp als alle onze andere dorpen. Een ondernemer zoeken blijkt dus inderdaad vrij lastig te zijn. Die de stap durft te wagen om het risico aan te gaan een bedrijf op te starten. Zo'n goede kern in Nijbeets dat ze zeggen van wie zet de schouders erom en dan is het inderdaad wel mogelijk, ja.